bent een superdokter. De laatste dag, de laatste werkdag. Niet helemaal de laatste werkdag, maar de laatste dag van spreekuur. Hoe voelt dat nou na 35 jaar? Het voelt vreemd, het voelt dubbel en de laatste weken voelen steeds onaangenamer, mag ik wel zeggen. Het is niet allemaal jubel van hey, vrij, blij, maar toch wel afscheid van. Ja. Huisdokter zijn ben je niet van 9 tot 5. Tegenwoordig is het 9 tot 5. En vroeger was het anders en ik ben nog van vroeger, dus ik doe het anders. Ik tel mijn uren niet, maar ik weet wel dat ik heel veel meer uren doe. En ook buiten, na 5 uur, doe ik ook dingen. U bent gewoon een oude dorpsdokter. Klopt helemaal. Zo ben ik begonnen en zo voel ik het nog steeds. Ja. Dus ik ben van de tijd dat dat gebruikelijk was en niet van 24 uur service en dat soort dingen. Ik ben hier begonnen als associé van mijn voorganger. De bekende dokter Roosdorp, tenminste voor de oude Kalmers, laten we het zo zeggen. En de bedoeling was dat we 3 jaar zouden samenwerken. En dat is helaas niet het geval geworden, want hij wilde afbouwen, hij was op leeftijd. En na een half jaar werd hij ziek en nog 5 maanden later was hij al overleden. Dus toen was ik wel in mijn eentje. En nu? En nu, ja, ik ben in mijn eentje zover als dokter, maar met heel veel meer medewerkers dan vroeger. Ik stop omdat ik merk dat ik ouder word. Ik ben geen 30 of 40 meer, zeg ik ook tegen de mensen. Het werk op zich vind ik verder nog steeds wel mooi. Maar het is wel, geeft een bepaalde druk. Niet fysiek, maar wel psychisch. Heb je al die jaren met alles gewerkt met de mensen. Hun lief en leed, ziekte, voorspoed, tegenslag, alles. En dat neem je mee. U heeft iets met Rotterdam, hè? Feyenoord, hè? Waar komt die passie voor Feyenoord vandaan? De manier van, zoals die club is, werken, inzet, niet zeuren, geen show, geen bravo. Wat gaat u nou straks doen met al die vrije tijd? Nou, dat moet ik nog zoeken. Ik heb nog geen invulling voor al die uren, maar dat zal vast wel komen. Daar ben ik niet bang voor. Uw opvolgster is niet een helemaal onbekende voor de patiënten hier. Nee, dus ze is al 9 jaar, is ze hier 1 dag in de week is ze hier werkzaam. Dus een deel van mensen kent haar en ze werkt ook bij de collega buurman. Wat zijn de grootste veranderingen tussen 35 jaar geleden en nu? Wat je doet is veel uitgebreider geworden. Veel breder qua werkveld, veel dieper qua kennis en kunde. En dat we daar dus tegenwoordig heel veel extra personeel voor hebben die dat ook prima doen. Dus dat is ook een hele verandering, maar dat is een hele goede verandering. Verrassend dichtbij. RTV en